Voor veel basisschoolleerlingen is het gemis van de avondvierdaagse groot. Om toch in beweging te blijven, hebben veel ouderverenigingen een alternatief bedacht. Zo ook op Koningshof. De avondvierdaagse is deze keer voor het tweede jaar achter elkaar afgelast. En om toch iets daaraan te doen, heeft de OV bedacht, laten we daar een loop van maken. Onze directeur Dionne die houdt er aan het einde van het jaar mee op. Die gaat met pensioen, wel verdiend. En dus hebben we die omgedoopt tot de Dionne Donloop. Dus van het lopen, daar hebben we dus een evenement van gemaakt. En daar hebben de kinderen dus in grote getalen aan meegedaan. En wat hebben de kinderen precies gedaan? Hoeveel hebben ze gelopen of gewandeld? Nou, dat hebben we redelijk vrijgelaten. We hebben wel gezegd, je gaat 4 keer met z'n allen lopen. Daar hebben ze ongeveer 2 weken de tijd voor gehad. En sommigen hebben 12 kilometer, sommigen 5 kilometer. En daar hebben ze filmpjes van gemaakt, foto's van gemaakt. Die hebben ze opgestuurd. En zo zie je, er zijn echt superveel kinderen die er echt aan mee hebben gedaan. Ja, dat zorgt gewoon voor een fantastische sfeer. Eindelijk weer reuring hier op het schoolplein. Ja, te gek. En die 2 weken eindigden vrijdagavond. Bij de Veltumse school vond het défilé plaats, waarbij de medailles en enkele prijzen uitgereikt werden. Ja, 2 winnaars eigenlijk die fantastische filmpjes gemaakt hebben met een heel vlog en een soort journaal van wat ze allemaal gedaan hebben. Ja, het zag er gewoon te gek uit. Ja, dus de Dionne Donloop zonder de hoofdrolspeler. Ja, de hoofdrolspeler heeft helaas verstek moeten laten gaan dat ze ziek is. Ja, dat kan een keer gebeuren. En ik hoop dat ze dit ziet en dat ze daar ontzettend trots op is in de week zeker. En ik weet zeker dat ze 1 woord zegt en dat ze het geweldig vindt. Want dat is haar stopwoord eigenlijk. Ja, fantastisch. Is dit eenmalig of zeggen jullie van volgend jaar doen gewoon de avondvierdaagse? Nou ja, weet je, dat je het een keer kunt organiseren is leuk. Op zo'n groot plein met honderden andere kinderen maakt natuurlijk, vind ik extra speciaal. En ik hoop dat dit eigenlijk een uitzondering is, dat kinderen volgend jaar gewoon lekker daarachter op het plein met z'n allen zingend door de straten van Venray kunnen gaan. Yeah!